mag mij niet langer dan tot 1 augustus. Want dan verrint mijn certificaat. En dan hou je echt op. Dan is het echt gebeurd. Ja. En hoeveel uur rijles heb je dan jong? Vanaf 60. Dus een heel haste 50 uur volmaakt. Ja. En Jo bent nou hoe oud? Nou, ik ben mijn vrouw net verreden. Ja, tot ook het. Dat ook het. Ik ben 20. Maar Jo bent lang teruggegaan. Het is ook mooi werkje. Altijd maar worden meisjes omslaan, hè? Heerlijk. Mosselaar. Ja. Goedemiddag. In een bakje koffie. Want hier, het Cambuurcafé is wel een soort stamcafé. Dit is eigenlijk voor u stamcafé, ja. Hoeveel bakjes heeft deze man al jong? Oeh, daar vreet je me wat. Ik ken hem al van jongetje 80 jaar. Dus dat is 36 hier ken ik hem al. En hoe vaak zie je het hier wel net? Hij ziet hier gemiddeld, vroeger zie je er hier om het uur wel. En om het 12 uur. Nou, als je de kans krijgt, dan is het gewoon mij, hè? Want dan stier weer morgen nog. Ja, maar nou erachterom. Mooi is dat. Is gelijk weer, jongens. Dus jouw auto weer eigenlijk ik wel een soort van jouw huiskamer. Het wie een huiskamer, ja. Ja. En net alleen een huiskamer, wie betekent ik wel eens een biechtstoel. Ja? Ja, je hebt een verhaal en dan krijg je er eerder van. Ja, zeg je het, dus je bent heel close met elkaar. Je hecht er wel op elkaar. Je krijgt wel een bal. Mosselaar wie altijd netjes, correct. De streek voor. Ja, streek je altijd voor. Hij wie altijd netjes. Jas aan, broekje aan. Ja, hij. Ja. Ja. Ja, nee, gelakte squantjes, jongens, zeg maar zeggen. Gepoetste squantjes, jongens. Nou, dat is Mosselaar. En hier is op een parallelweg verder. Ja? Weet je hoeveel mensen je uiteindelijk onder het riebewiers geholpen, hè? Ik weet het net precies, maar als het naar de boeken short, dan zit wel op 1400, misschien wel 1500. Ik ben mijn vriend en vriendin. Ik ben een hele hoop die ik nog wel ken. Van gezicht, zo kom ik wel eens zien. Oh, dit ben ze allemaal die bij jou het riebewiers Dit hebben. ben ik gedeeld, dus dat is beters. Heb ik vroeger mee werkt. Die man die had altijd van die rare hoen, van die herdershond. Ik ga ze alle bewaren. Ik ben wel eens een paar kwijtrekken. Dus de kennen wel eens een paar missen. Die woont met mijn vrouw op rijles. Zijn vrouw slagen en hij zagen. Oeps. Ja, zeg je het hele tijd terug. Hij was hier een hond. Nou, ze verdwijnt het bed als naar een automaat. Dat is. Ja, hij is nou de weeuwauto. Ik zei, nee, helemaal niet. Ik zei, iedereen riet een automaat. Ik zei, je maar naar Amerika, riet al je automaten. Ik zei, maakt het niks uit. En die het? Het helle in een automaat. Ik zei, dat is dan mooi, nou? Dat vind ik prachtig. Ik vind het prachtig werk. Ja, nog steeds? Nog steeds, ja. Hoeveel auto's heb je al? Dit is mijn 33ste. En een soort botsing met homerleerlingen? Oh, daar moest je opklappen, hè. Blank eikenhout zitten ze dan, hè. Ze hebben me één keer totaal losrijden. We zijn keurig stil. En dan komt hij in mijn gangetje van 80 kilometer en ik klap mijn zaddelkofferbak in. Hij is helemaal krom, die auto. De kofferbak zit in de achterbank aan. Voor klappen we terug in een vrachtauto aan. Nou, de dwarren zitten vast, die komen naar de iepen krijgen, die hebben skopt. Nou, die leerling die achterin zit, die laat over mij heen. En die jongen die naast, achter de studie, ging een heel blauwe rij. En ik ging een paar kneus daar hebben. Hij wordt er verder, nee, daar hebben we zelf eigenlijk nooit laten slaan. En dat ben ik blij dan. Ja, sommigen bleven die bij. En ik zie een hand die spookrieden op een snelweg. Hij zegt, ik zei, maar nooit zo'n vlog niet uit in de auto. Hoe stond die? Ik wil naar de. Toen belde de jongens in hij. Nou, ja. Exact op een kleinigheidje, hè. Het is een kleinigheidje. Geen tussen zijsplankjes tussen hij wil dan. Hij zei, hoe bedoel je? Hij zei, man, zo'n spookried op een snelweg. En dat had hij me net verteld. Die man kan ik leren. Alleen hij wil me nooit ruur nemen. Hij zegt altijd Mosselaar. Dan zit ik meneer Terpstra, wist je wat? En nou houdt hij er haast mee op. En nou houdt het ermee op. Ja, jammer. Ja? Jammer. Ja, heel jammer. Heel jammer.
Want wie eindelijk een van mijn liefste reisgenoten. Echt weer? Ja, ja. Het is een hele leven man, een goede man, serieuze man, een correcte man. Kon je altijd mee praten. Dus je zou hem wel missen. Ik mis hem heel erg. Want ik ken hem eigenlijk net missen. Dit is wel heel erg thuis, is maar. Dus ja, absoluut. Beslist. Ja. Ja. Je kunt daar nog missen. Ja, ze zeggen van net, maar ik denk het wel.